sta mij toe om een protocol te adopteren dat zo net is gevestigd. All protocols observed. Staat u mij ook nog toe om iets tegen mijn Javaanse broeders en zusters te zeggen? Kalau yon maaf ya, no sasi Suriname. Kalau yon maaf. Ik heb net gevraagd ons te verontschuldigen omdat de vaste maand voor een deel van onze Javaanse broeders en zusters is begonnen. Een heilige maand dat eigenlijk symboliseert het reinigen, het vasten, maar ook het doen en laten in geest, lichaam, ziel en geest. En ook in uitingen. Vandaar dat wij wat sober zijn. Het is niet voor alle Javanen, maar we respecteren iedereen. En ze zijn een significant deel van onze Javaanse broeders en zusters. Pak Edward, Kolonje Maapje. Amen. Minister, naar je levens, en ik ben heel erg blij om u te mogen zien. Ik denk voor velen van u, misschien een geheimje, maar deze minister en ik, we go way back. En ik heb nog les van haar gehad op het HAVO. Ze was wel heel erg lief hoor, maar toch wel strikt en streng. Ik mag zeggen dat ik een van haar favoriete leerlingen was. Pak, doe dat besar. Welkom, ambassador of Indonesia, Julang Pujianto. Districtscommissaris Ricardo Bolla. We zijn altijd goede vrienden. Dus ik ben heel erg blij dat u hier bent. Ik zie ook hoogwaardigheid bekleders. En sommige mensen zijn zo bescheiden dat ze altijd achter blijven zitten. Ze zijn soms klein van gestalte, maar groot in wat ze doen. Ik ben blij dat ik hier zie een van de directeuren van Staatsolie, mevrouw Agnes Mensiso-Powikron. De directeur van Self-Reliance, onze steun en toeverlaat, altijd een beroep op mogen doen. Maar ik zie ook vertegenwoordigers van de overheid hier, mevrouw Ilahi. Hartelijk welkom. Overige genodigden, dames en heren. Ik moet u uitleggen, want vandaag heb ik weer de vraag gehad. Iemand belde mij op. En die persoon zei tegen mij, maar waarom doen jullie dat op 8 augustus? Want eigenlijk is de Javaanse immigratie toch op 9 augustus? Ja. Degene die niet kijken, u heeft gelijk, het is op 9 augustus. Er zijn eigenlijk 2 belangrijke redenen waarom we dit doen. Jaren geleden zijn we daarmee gestart. Een van de redenen is dat we respect hebben voor de proclamatie van de Verenigde Naties om 9 augustus ook uit te roepen voor de dag der inheemse. En we willen daar ook gehoor aan geven, dat we het samen met hen vieren, maar toch ook de focus op ons zetten. Maar eigenlijk, de belangrijkste reden, Minister Ambassador, I'm just explaining why we are doing this tonight instead of tomorrow. Een van de belangrijkste redenen is, in de Javaanse cultuur, de traditie, is dat we aan de vooravond van een hele belangrijke dag, of het nou een huwelijk is, een besnijdenis, een groot feest, dat we de avond van tevoren, en we noemen het malamem, de avond van tevoren, allemaal bij elkaar komen, ons bezinnen, maar ook vieren voor de dag van morgen. We bidden om zegen en reiniging. Toch maar Edward, we bidden dat de dag van morgen goed zal verlopen. En het is in deze traditie dat we ook herdenken de Javaanse immigratie, maar ook met onze broeders en zusters verbonden zijn in Indonesië, waar het nu al 9 augustus is. I was just explaining why we are doing this, Ambassador, on the evening before the 9th of August. Because one of the traditions is that on the evening before a big event,
Japanese come together and pray and celebrate for a good day tomorrow with all blessings. And we pray the Lord that everything will go well. Allow me to continue in Dutch. Het is traditie dat we op 9 augustus, de dag der herdenking naar de Javaanse immigratie, heeft plaatsgevonden. Dat Javanen kwamen vanuit de eerste Javanen vanuit Yogyakarta, Indonesië, en later uit diverse streken van Indonesië. 9 augustus 1890, alweer zo'n 132 jaar geleden. U kent wellicht de geschiedenis, allemaal. Dat na de afschaffing van de slavernij op 1 juli 1863 er diverse arbeiders werden gehaald van heide en verre om het werk te kunnen voortzetten in de voormalige kolonie Suriname, maar ook op de plantages. Ook uit Indonesië werden er mensen gehaald, soms op vrijwillige basis, soms onder dwang of misleiding, valse voortwendselen, maar ook soms gewoon geronseld. Ze arriveerden hier onder de meest erbarmelijke omstandigheden, onze voorouders. Ver weg van hun eigen huis, van hun haven en goed, op zoek naar een nieuw leven en bestaan. De meesten hadden niets bij zich dan alleen hun kleding. Maar het grootste goed dat zij meebrachten was hun tradities, hun cultuur en gewoonten, hun kunstuitingen en de Javaanse normen en waarden. Ik herhaal dat nog een keer, de Javaanse normen en waarden. U zult zich hebben afgevraagd waarom het zo belangrijk is voor ons, met name de Javaanse gemeenschap in Suriname, om deze dag 9 augustus te blijven herdenken. Ik denk aan de Tweede Wereldoorlog. Als wij de bevrijding van het juk van de onderdrukker en van de tirannie en van de dictator en de verschrikkelijke omstandigheden waaronder mensen in de Tweede Wereldoorlog hebben geleefd niet herdenken, dat het nooit meer mag gebeuren, zullen wij die deel van onze geschiedenis missen. Het is belangrijk voor ons Javanen om in die trend te blijven herdenken waarom onze voorouders zichzelf hebben opgeofferd, zodat u en ik het goed kunnen doen in Suriname. Met deze herdenkingsdag willen wij onze voorouders eren die het gedurfd hebben om haven en goed te verlaten om een bestaan op te bouwen in Suriname. Al dan niet vrijwillig onder de meest erbarmelijke omstandigheden. 2, we willen onze voorouders bedanken voor de normen en waarden, de Javaanse kunst en cultuur die ze hebben overgebracht aan ons. Maar bijvoorbeeld ook de culinaire kunst, u allen bekend als u een bami en een nasi en een lumpia gaat halen. Maar ook de arbeidsethos, de saamhorigheid, aan ons geleerd om die verder uit te bouwen en te behouden. 3, het is altijd goed. Het is altijd goed om te weten waar we vandaan komen. Om te weten waar we naartoe gaan. Ik rijd vaak tegenwoordig met een GPS, ook in Suriname. Want sommige straten hebben bijna geen straatnaambord meer. Maar dan moet ik altijd intypen van waaruit ik vertrek. Om te weten waar ik naartoe ga. Zo ook met ons. Je kompas of je GPS goed instellen, zodat je met de normen en waarden die je zijn aangeleerd, verder een bijdrage kan leveren in het leven, maar ook aan de opbouw van Suriname. Het is belangrijk dat wij deze dag herdenken, omdat dat ons aan herinnert aan onze identiteit van Surinamers zijn met ingrediënten van de Javaan. Ingrediënten waarbij saamhorigheid, verdraagzaamheid, nederigheid, maar bovenal respect voor elkaar
hard werken, kumpulan. Ik ga dat woordje in het Javaanse, kumpulan, omdat daar geen behoorlijk Javaans, een Nederlandse vertaling is. Maar kumpulan, samen dingen doen. Gotong royong, iedereen weet wat dat is, elkaar helpen iets op te bouwen. De basis zijn, dit alles zijn de basis van onze identiteit. Dat is wat ons uniek maakt, als Surinamer met een ID met verschillende ingrediënten. Maar het is ook belangrijk om onze kunst- en cultuurvormen en uitingen te behouden, iets dat de Javaanse gemeenschap in deze regio zeer uniek maakt. En ik weet dat dat altijd een paradepaardje is van deze minister. In haar vorige leven, maar ook in het toekomstige leven. In het Caribisch gebied, maar zeker hier buiten Indonesië. Ambassador, I'm just explaining that the Javanese community in this part of the world is a very unique part community outside of Indonesia because we expose the Javanese culture and language. Daarom is het voor ons zeer belangrijk om deze dag te herdenken. Ons te blijven herinneren aan de vele offers die onze voorouders hebben gebracht, zodat wij als Surinamers van Javaanse afkomst een goed bestaan kunnen hebben en kunnen bouwen. En wij van VIE zullen die gedachtegoed blijven behouden, vasthouden, conserveren, maar ook uitbouwen. Bovenal overdragen. Maar ook ontwikkelen, zodat de nieuwe en jonge generatie na ons met moderne tools hun bijdrage kunnen leveren aan de ontwikkeling van Suriname. In de afgelopen tijd heeft de VHJI, Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie, een landelijke organisatie wel te verstaan, haar spoor verdiend in de Surinaamse gemeenschap. Bijvoorbeeld, we zijn erkend door de Surinaamse overheid. De VHI is erkend door de Surinaamse overheid als de focal point voor de Javaanse kunst en cultuur en ontwikkeling. De VHI heeft op het gebied van podium, kunst, artistieke kunst, dans en muziek en andere vormen van Javaanse kunst en cultuur een significante bijdrage geleverd. VHJI heeft een dikke vinger in het vastleggen van de Surinaamse immateriële cultureel erfgoed. Met name de vastlegging van de Javaanse cultuur erfgoed. Daar mogen wij een bijdrage in leveren. De VHJI heeft programma's ontwikkeld en instituten omgezet, al dan niet succesvol, om de ontwikkeling van de Javaanse gemeenschap bij te staan en te ondersteunen. Ik noem bij deze. En ik zag een paar van mijn broers hier. Ik wil jullie ondersteunen wat ik nu ga zeggen. Het willen ondersteunen van beginnende ondernemers. Waarbij wij in 2016, 2017 hebben uitgeroepen de VHJI Entrepreneursbeurs. Waarbij we jonge Javaanse ondernemers, maar ook andere jonge ondernemers wilden bundelen en een platform wilden geven en wilden ondersteunen om zich verder te ontwikkelen. De VHI Entrepreneursorganisatie kreeg een naam, nu wijlen de heer Amin Abbas Instituut. Helaas door diverse omstandigheden is het Amin Abbas Instituut niet volwaardig tot wasdom gekomen. Maar ik ben blij dat er een andere organisatie is opgestaan, ook van binnenuit de VHJI. En ik ga ze noemen, de Nogosari. Dank u wel, Chris. Waarbij de gedachtegoed verder is uitgebouwd voor het ondersteunen, het bijstaan van jonge Javaanse ondernemers. Om ze verder te laten groeien en te laten bloeien. Zie daar onze inspiratiebron. Maar ook willen wij werken aan het vastleggen van onze cultuurerfgoed. En daarvoor hadden wij
in het leven geroepen het Bob Saridin Instituut. Waarbij de bedoeling is geweest om ons bij te staan hier bij VAII in het vastleggen van de Javaanse kunst, cultuur en geschiedenis en een bijdrage te leveren in materieel erfgoed. En zo kunnen we doorgaan. Maar we kijken vooruit. En ik kijk met name naar onze goede vriendin mevrouw Hilary. We kijken vooruit. We blijven vooruitkijken en blijven positief. VAII is steeds bezig met nieuwe, innovatieve ideeën. Vaak kost het geld. De minister, deze voorzitter, staat niet hier om bij me te bedelen. Deze voorzitter gaat zeggen, minister, ik heb een dubbeltje, ik ga ermee werken en daar waar u ons kunt ondersteunen, graag. Ik ga met het dubbeltje werken, omdat mij is geleerd, ondanks wat je hebt, dat je positief blijft om te kijken naar de toekomst. Ik wil u een kleine anekdote geven. Niet zo ver hier vandaan, op Combe, ben ik geboren in het begin van de jaren 60. Praaspossen, derde huis achterin. We waren vrij weinig. Maar wij kwamen niets tekort. Ondanks het weinige dat mijn ouders hadden, hadden we een rijk leven in kunst, cultuur en belevenis. Als we een klaarboom uit de goot halen, maken we daar een lekkere soep van. En de Javaan noemde het Javaanse, helder groente. En ik weet dat u dat weet, u verstaat dat ook. Maar dat wil niet zeggen dat we niks doen. We hebben natuurlijk geld nodig. Maar we gaan eerst werken met het weinige dat we hebben. Zo is de Javaan. Zo is de Javaan. Zo hebben wij bij de viering van 130 jaar Javaanse immigratie in 2020 het thema en het programma 130 jaar Jawa ingelanceerd. Een van de speerpunten was om een documentatiecentrum hier neer te zetten. Nee, ik zeg het verkeerd. Ik heb het toen zo geschreven, maar het is niet was de bedoeling. Het is de bedoeling dat er een documentatiecentrum komt hier op Sonnebodai. En het documentatiecentrum houdt in dat we gaan vastleggen wat de geschiedenis is van ons, waar we vandaan komen en waar we naartoe gaan, maar dat ook als naslagbron zal dienen voor mensen die hier op bezoek komen, maar ook voor studenten die een verslag willen maken, dat zij daarin kunnen duiken. Mr. Ambassador, I just emphasize on the fact that we have the initiative or the process, are in the process of putting a document center here in Suriname. And I know you will understand why I am mentioning this. Because the next sentence I will pronounce or just speak out in English so that I can thank you properly. Because of the fact that we have initiated this project in 2020, our documentation center, we have been submitting a project at the Indonesian embassy to put up or to help us with the documentation center. As time goes by, this was becoming a bilateral project between the government of Indonesia and the government of Suriname. Hopefully, in the short term, in the coming days, we will be granted the fund that was promised to us. I'm not going to go in details because I know people in the background behind the curtains are working swiftly to give us the money, to have the groundbreaking ceremony yesterday and tomorrow. So, excuse me for that. But this will be done. I'm looking forward and being positive. Daarnaast, minister, als vertegenwoordiger van de president, is de zeer urgente wens uitgesproken om een eigen museum op te zetten.
En de Javaan gaat het niet groot uithangen of breed uithangen, maar heel bescheiden. Een museum hier, een eigen museum, waarbij mensen die langsrijden kijken naar dat mooie monument van ons. En zich afvragen wat de betekenis daarvan is. Dat ze zich netjes naar het museum begeven, daar een uitleg krijgen, naar het documentatiecentrum lopen, daar naslagwerk krijgen. En we wilden liever gisteren dan morgen het museum hebben neergezet. Overigens, het documentatiecentrum is daarvoor geprojecteerd. Het museum is daarvoor geprojecteerd. We hebben wij ook nog de Volksacademie voor Kunst en Cultuur, genaamd de Suki Hiro de Kromme, onze meest iconische artiest. En het behoeft ook een beetje upgrade. En ik nodig u uit, minister, ambassador, I'm inviting you, dus de commissaris en iedereen, to walk with us. I invite you to bring us a short visit to the Volksacademy for Kunst, for Art and Culture. We blijven aan de ontwikkeling van onze kunst en cultuur werken. En we weten dat we er niet zijn, omdat er nog steeds behoefte en vraag is bij de ondersteuning aan beginnende ondernemers, aan studenten, aan mensen die ernaar snakken om hier een evenement te hebben. Zoals u allemaal verwelkomd bent geworden door onze geweldig mooie Putri Javaanse. Je mag jezelf een applaus geven, dankjewel. De Putri Javaanse. En binnenkort de Little Putri Java, dat komt. We hebben eerst de ronde gehad en in september zullen we de finale hebben. Maar ook daarin willen we ons onderscheiden. Geen misverkiezing zonder meer. Geen vleeskeuringen zonder meer. Maar iets met normen en waarden en de kunst en cultuur van de Javanen uitdragen. Zo hebben we de Javaanse talentenronde gehad. Afgelopen zaterdag ervoor. En het zal nog meer spetteren op 17 september. Dus koop uw kaarten op tijd. Volgens mij is het kaartje heel erg goedkoop. En als u ik kijk even naar de organisatie. Een VIP-tafel waarbij u gefeteerd wordt, kost slechts $1500. Ja, ik maak maar een grapje, 1500 is. En u wordt geweldig gefeteerd. Maar daar zult u ook onze normen en waarden zien. Het wordt geen bikini-show. Daar heeft de voorzitter zelf opgestaan. Dat mag u weten. Maar we gaan door. En de ontwikkeling van de Javaan blijft niet stilstaan. Omdat we het verplicht zijn aan onze voorouders, maar ook aan onze jeugd, nieuwe generatie, om deze ontwikkeling te blijven behouden, de positieve ontwikkeling. Staat u mij toe om even heel in het kort mij te richten tot mijn Javaanse broeders en zusters. Nator akan kawijunan sedaya mau. Ono wanci iki. Saya hormati menteri Minister Ibu Mari Levens, Bapak Dubes Lamju Pujianto, Bapak Kapupati, Distrik Komisaris Ricardo Bola, para priyayi, para bapak lan ibu, putra lan putri. Sugeng rawuh temriki. Sugeng rawuh temriki ning sentrum VHJI zonder budaya. Het centrum van VHJI is hier zonder budaya. Which means our house. Zonder budaya, our house. Ono malam kanggo hormati Immigratie Jawa ya. Saben taun ono tanggal 9 Agustus kita hormati dina sing bangsa Jawa duka ono ing negara Suriname. Kanggo golek panguripan anyar bebarengan nggawa adat lan cara Jawa uga kabudayaan.
Saiki awak dene uko bagian masyarakat Suriname lan bangsa Jawa wis tetep nandur becik kanggo anak lan putu. Bebarengan kita bakal bantu lan maringi bantuan kanggo masyarakat Suriname supaya negara Suriname bisa makmur. Selamat dina imigrasi Jawa anggone hormati dina iki. Mugi-mugi Gusti diberkahi, sewu-sewu. Matur nuwun. Ten slotte wil ik mijn dank uitspreken. Minister and ambassador. The funny thing about an organization is they will always see the face of the chairman, Pak Ketua. The happy face, the face that shines. But behind this face, there are a lot of tears, a lot of hard workers, a lot of people who suffer enough because we all are volunteers doing a very hard and good job. And I have to take the spotlight. I am getting all the gratitude. So from this stage, I want to thank a lot of people. But let me make a compilation. First of all, and she always walks away whenever I have this moment. Where is my director of Sanabunai? She knows that I'm going to announce her. She always walks away. She always does that to me. But this organization depends on people like Mrs. Sharon Power. Sharon, can I give you a stand-up applause? Thank you. And let me tell you, she is doing it voluntarily. No penny paid, no cent paid, no salary. And this all, every day and night. Sometimes district commissaries threatened by people from outside. Sometimes even threatening by people in front of the building. I'm not going to go into that again or that. But she's the one running this whole center. But I also want to thank all volunteers because yesterday I had a very, very fun time. Where is my group of vrouwengroep? You know, this world cannot run without any women. So the vrouwengroep is very important to me. And while yesterday afternoon they were having fun making all the kransen, bloemenkransen they do, I was having a fun time. Those small things in life matters. That is the Javaanse gemeenschap. That is the Japanese kabudayaan. I also want to thank all the people here, day and night, every day, putting up this together. Minister, every day we are suffering burglary, thieving, vandalism, people that doing their own thing, energy. They don't care about rules or whatever. I want to thank, I know he's listening, but he's always in his office over there. Really, if you hear me, thank you, go to. You're always there for us, brother. And so we can go on like PMF, Solidas, people that support us through the years. But most of all, I want to thank you for being part of VIAE. Because without you as members of VIAE, this was just a building. A building that was not existing as this organization is going on. Thank you from the bottom of my heart. And let's have a wonderful and blessed commemoration of the Japanese immigration. Thank you so much. Thank you.